Ik sta aan de Maashaven, aan de kant van Meneerkes. En hier achter mij daar ligt een wel heel beroemd stukje van de haven. De twee kranen van Kalle en Bakker hebben jarenlang het gezicht van de haven bepaald. En vandaag gaan ze verhuizen. Woensdagochtend was er al veel bedrijvigheid bij Kalle en Bakker. De grote verhuizing van het bedrijf sting op het programma. Het bedrijf dat beeldbepalend is geweest voor de Maashaven van Remun gaat verhuizen. Blijf wel gevestigd in Remun, maar moet op deze locatie wieken voor Jazz City. De firma Kalle en Bakker heeft zich in de jaren 50 gevestigd in de Maashaven in Remun. Op de Schipperswal in Remun begon het bedrijf met de handel in Zand en Grijns. Woensdag werden gestart met de verplaatsing van op- en overslaagmateriaal. De betoncentrale en Zand en Grindhandel zullen nog tot oktober gevestigd zijn op de Schipperswal. De overslaagkraan van 25 meter hoog en een aantal overslaagtractors met een lengte van 60 meter zijn op een ponton geplaatst. Die zullen over het water vervoerd worden naar de nieuwe locatie in de haven van Remun.